Voor Girls Day in Ljouwert zullen de lezers ommatten en de helm op. Want 50 leerlingen van Squalmienskip Comenius gaan naar het bouwplak van de spoortunnel op de Werpsterhoeken. De vrouwelijke opdrachtjouwers van de gemeente en van Rijkswettersteed gaan mooi voor een happening die ze speed dating nemen. Je moet iets doen wat aanspreekt bij de jeugd. En of je het helemaal goed doet, ja, dat weet je nooit van tevoren. Had ook een houseparty kunnen wezen of zo. Ja. Bij elke stelde vraag krijgen de famkes een ballon. Die worden dan aan een boord knopen dat daar toch vleien gaat. Hoe lijkt het jou in de techniek? Weet ik niet. Of vind je een helm op al verschrikkelijk? Ja. Dat idee had ik al, ja. Wat heb je hier nou opgestoken? Hoe het werkt en wat je allemaal kunt doen. En dat je ook op alle niveaus kun je deze opleiding doen. Techniek. En dat je niet per se je handen hoeft smerig te maken? Nee. Wat had je in gedachten? Tekenen lijkt me leuk te ontwerpen. Voor vrouwen is het nog minder vanzelfsprekend om een technisch beroep te kiezen, terwijl het wel heel erg leuk is. Want als je ervan houdt om echt letterlijk resultaten te zien van je werk, ja, dan is zo'n werk in zo'n technisch beroep geweldig. Want als ik die mannen hier aan het werk zie, met bijvoorbeeld zo'n spoortunnel, ja, dan kun je niet een leuke vak voorstellen, denk ik. Bij een mannenbolwerk als Rijkswettersteed krijgen de famkes heel vaker een vrouwelijk voorbeeld. Ik denk dat er wel steeds meer rolmodellen komen. En dat zijn niet alleen de functies in de PR en voorlichting? Nee, want nou ja, ik ben inmiddels van adviseur via afdelingshoofd directeur geworden. Maar dat kunnen allerhande functies zijn, dus zeker ook in de techniek. En gelukkig zijn er ook nog wel orensectoren.